Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe weekvlog van Hoeve Hoogstraten. We hebben de 1000 volgers gehaald en daar zijn we heel erg blij mee. En beloofd is beloofd, dat betekent dat er iemand in beeld gaat komen. En die ga je nu zien. Nou, daar ben ik dan, mevrouw Hoeve Hoogstraten. Mijn naam is Annemiek en deze week neem ik jullie mee op onze boerderij. Deze week hebben we de melkcontrole. We hebben onze robot schoongemaakt. En tot slot hebben we ook nog wat bomen gekapt. Ik neem jullie mee. Kijken jullie mee? 1 keer in de 6 weken hebben wij melkcontrole. Dan wordt van elke koe een monster gepakt. En daarmee weten wij wat het vetgehalte is van die melk en wat het eiwitgehalte is van die melk. Daarnaast wordt ook het celgetal bepaald. Dat is een graadmeter voor uiengezondheid. Zo weten we wat meer over die koeien. De robots kunnen heel veel zelf ook bepalen, maar dit is een officieel geregistreerd systeem. En daarmee weten we net even wat meer dan anders. Als de koe gemolken is, dan wordt van de melk een melkmonster gepakt. Het moet wel eventjes borrelen zoals je hier ziet. Zo wordt de melk een beetje gemengd. En van dit totaal wordt een melkmonster genomen. Je ziet zo meteen dat de melk door het slangetje naar het apparaat toe gaat. En er wordt maar een heel klein beetje melk getapt en de rest gaat gewoon de tank in. En de computer die houdt bij van welke koe welk monsterflesje is. En ja, dit wordt uiteindelijk onderzocht. En aan de hand van de gegevens die hieruit gaan komen, kunnen we eventueel het rantsoen wat bij gaan sturen. Maar het wordt ook gebruikt om bijvoorbeeld te kijken naar de genetica van de koeien en bepaalde bloedlijnen met bepaalde eigenschappen daaruit te filteren. Sommige koeien hebben bijvoorbeeld aanleg voor hogere gehaltes, dat wil zeggen hoger vet- en eiwitpercentage in de melk. En misschien geven ze wel wat minder liters, maar door het totaal aan vet en eiwit komen ze even goed hoog uit. En aangezien wij betaald worden op basis van kilo's vet en eiwit, is het zeker niet onbelangrijk om te weten. Als alle flesjes zijn gevuld van alle koeien één, dan wordt het opgestuurd naar Arnhem toe en daar wordt de analyse gedaan. En dan krijgen we na een paar dagen de melkcontroleuitslag terug. En dan kunnen we gaan kijken of we dingen moeten gaan bijsturen, ja of nee. En tijdens de storm van dit voorjaar was er wat opschot behoorlijk scheef richting de gebouwen gaan staan. We hebben 2 bomen moeten verwijderen, want deze stonden echt heel gevaarlijk en stonden op het punt om te waaien op onze oude kapschuur. En hierbij komt de verrijker goed van pas om zeker te weten dat hij de goede kant op valt. Maar als zo'n boom direct al 2 kanten opgroeit, dan is het wel eens lastig. Dat zie je hier gebeuren. De boom die valt toch een beetje anders dan gepland en valt een beetje op de mestsilo. Gelukkig hadden we geen schade. Dagelijks worden de robots een aantal keer schoongespoten. Maar eens in de zoveel tijd dan doen we dit ook even met zeep. Om ervoor te zorgen dat die robots mooi blijven glimmen. Deze zeep die ontvet en vooral mest en melkresten, dat is nogal vet. Deze zeep beekt dat heel mooi los en vervolgens spuit je heel makkelijk dat er allemaal af. Kost even tijd, maar dan heb je ook wat.
En verder had ik vorige week nog beloofd wat te vertellen over de derogatie. Wat wil dat nou inhouden, die derogatie? Derogatie is een uitzonderingspositie die Nederland kreeg vanuit Europa. In Europa heb je mestwetgeving en dan mag je 170 kilo stikstof uit dierlijke mest toepassen op je land. Nou, Nederland heeft erop een uitzondering gekregen en om daarvoor in aanmerking te komen moet je 80% grasland hebben. En waarom is dat? Nou, omdat grasland, daar spoelen heel weinig nutriënten uit. Alles is namelijk erop gericht om de doelstelling van maximaal 50 gram nitraat in het bovenste grondwater om dat te halen. En omdat grasland heel efficiënt omgaat met mest en eigenlijk alles opneemt wat er bemest wordt, krijg je dus een uitzonderingspositie. En in plaats van 170 kilo uit dierlijke mest mag je dan in het geval van derogatie, in ons geval 230 kilo, en dat is dit jaar volgens mij 220 kilo, uit dierlijke mest uitrijden. Dus dat is ongeveer een derde deel meer uit dierlijke mest. Nou, het voordeel van het gebruik van dierlijke mest is dat er niet alleen stikstof in zit. Er zit ook fosfaat, kalium in en organische stof. En het bodemleven gaat hier heel lekker op. Het is namelijk niet alleen het gras voeren, je voert ook de wormen en het bodemleven. En dat komt gewoon de bodemgezondheid ten goede. Alleen nu is het geval dat de derogatie niet meer is verleend aan Nederland en ook niet meer aan Ierland. En ja, ik vind het persoonlijk heel erg krom. We moeten dan weer terug naar 170 kilo. En dat betekent dat wij veel mest af moeten gaan voeren. En tegelijkertijd kunnen wij wel weer extra kunstmest aan gaan kopen om het land mee te bemesten. Terwijl kunstmest veel uitspoelingsgevoeliger is. Ik mis de logica hierin, maar ja, het is wat het is. Het wegvallen van de derogatie betekent voor ons bedrijf dat we behoorlijk extra mest moeten afvoeren. Hiervoor moeten we betalen. En omdat heel Nederland te maken heeft met het wegvallen van de derogatie, zie je dat de plaatsingsruimte in Nederland voor dierlijke mest enorm krap begint te worden. En dat heeft effect op de prijzen van mestafvoer. Die zijn echt volledig door het dak heen gegaan. En ja, daar heb je mee te maken. Ondanks dat er vanuit Wageningen ook heel veel onderzoeken zijn dat onder grasland de normen eigenlijk keurig netjes gehaald worden. Die 50 gram nitraat in het bovenste grondwater is dus de derogatie afgeschoten. En dat betekent dat de mestmarkt die loopt vast. Zeker in het voorjaar zoals dit. Het is kleddernat. Dat betekent dat sowieso mestplaatsing al wat lastiger is uit dierlijke mest. Want de akkerbouw die gebruikt in het voorjaar dierlijke mest voordat de gewassen erin gaan. En dan, dat is het enige moment eigenlijk dat er dierlijke mest op kan. Daarnaast, die mest die moet allemaal per vrachtwagen op de plek worden gebracht. En er zijn domweg gewoon niet genoeg vrachtwagens om dit te realiseren. Het moet in zo'n kort tijdsbestek gebeuren dat je nu al ziet dat de boel vast begint te lopen. Er zijn al gebieden waar, ondanks dat ze het geld er wel voor hebben liggen, er gewoon niet opgehaald wordt, omdat het te ver van akkerbouwgebieden is en het qua transport gewoon te veel tijd kost. En dit betekent dus dat de hele boel vast begint te lopen en uiteindelijk zal dit op één manier opgelost gaan worden. En dat is gewoon wegdoen van dieren. En eigenlijk is dit gewoon een ijskoude sanering die ingezet is door de overheid. Het wordt nu onder het mom van Brussel gedaan, maar er wordt ook niet hard gezocht naar een oplossing. Dus het lijkt erop op een ijskoude sanering. Als het allemaal doorgaat zoals ik verwacht dat het doorgaat, dan gaat dit ongeveer een 20-30% van de koeien kosten. Misschien ook varkens. En het is gewoon een ijskoude sanering. En wat het nog meer betekent voor de bedrijven die heel fanatiek weiden, als je dus door het gevolg van wegvallen derogatie veel meer dierlijke mest af moet voeren, dat betekent wel dat je die mest in de put moet hebben. Nou, je wil graag je gras een startgift geven qua mest en je wil graag ook je mais wat drijfmest geven. Als je dan ook nog mest moet afvoeren, dan moet je behoorlijk wat in de put hebben. Nou, als je fanatiek weidt, dan gaan je koeien een aantal maanden, behoorlijk aantal uren naar buiten toe. En dan zie je dat daar wordt ook mest geloosd door die koeien. En dat zit dus niet in je put. En met name weidebedrijven gaan een probleem krijgen om voldoende mest in de put te hebben. Dus ik zou er niet raar van opkijken dat er ook heel wat koeien weer naar binnen gaan als gevolg van wegvallen derogatie. Kort samengevat, ik kan er niet bij dat derogatie is weggevallen. In mijn ogen heeft het alleen maar nadelen. Qua CO2, qua mestplaatsing, qua weidegang, noem het allemaal maar op.
Maar het is wel gebeurd en we hebben ermee te maken. Vond je dit nou een leuke of interessante vlog? Vergeet dan niet te abonneren op ons kanaal. En hopelijk zien we je volgende week zondag om 9 uur weer terug. En op de achtergrond zie je al een klein beetje wat er in die vlog gaat gebeuren. Tot volgende week. Hoi.